Jullie zijn... Jullie zijn... Zullen we nog een keer spelen dan? Kom op! Hakken, hakken! Zijn we er klaar voor? 1, 2, 3, 6! Mensen bovenop het markt zijn er Indianen, wat zien die lui eruit? 44 poten in een korte broek, de wedstrijd kan beginnen, maar de bal is zoet. Hey, ik zie de bal al liggen, maar is het al in de goal? Voetbal zonder enkel gooi, dat is niet te doen, het wordt een klerenzooi. Slopen van het rijstel, dat geeft pas een kind. Politie staat te kijken, ze maken zich niet dicht. Ah, de 10 miljoen, nou, dat is nog te doen.